Okay, we're going to Inbev, AB Inbev, the biggest brewery in the world. In Belgium known as Stella-Artois. No. Ah, the home of Stella-Artois. Yeah. Even I know about Stella-Artois because in England it's advertised and it's marketed as an expensive beer. And it's really weird when you go to a pub with a load of English guys, they say, let's not care about the money, let's just have some Stella this weekend. And it seems a luxury beer, but when I left Belgium, I remember Stella was just like Jupiler or anything. Oh yeah, it's just a common pitcher. It's not a luxury beer, is it? No, it's a very good pilsje. Aha! That's Paul. Jean, welcome. This is Ray. Hello, welcome. Oh, nice to meet you. Please follow me. Inbev, 's werelds grootste brouwer, is aanwezig in 120 landen met 200 verschillende merken. De bekendste, Stella-Artois. Zeg Paul, jij checkt eigenlijk de kwaliteit van de Stella over heel de wereld. Ja, mijn verantwoordelijkheid bestaat erin om te maken dat die kwaliteit dezelfde is waar het ook gebrouwen wordt. Wij brouwen Stella-Artois. Natuurlijk in België, maar ook in het Verenigd Koninkrijk. In Chili, Nieuw-Zeeland, zelfs in China zijn we recent ook begonnen. En overal moet dat pintje hetzelfde smaken? De smaak is overal ter wereld gelijk. Maar het water in China is toch niet hetzelfde als in Leuven bijvoorbeeld? Nee, dat is waarom wij specificaties hebben om het water te maken zoals deze van Leuven. En je hanteert een aantal parameters? Wij hanteren een aantal parameters, maar het belangrijkste natuurlijk is de sensorische analyse of de tasting. Dat is het menselijk aspect? Dat is het menselijk aspect. En daarvoor hebben wij een getraind panel die weet hoe dan Stella-Artois moet smaken. Ja. En daardoor kunnen wij garanderen dat de kwaliteit van de Stella overal in de wereld gelijk is. I think this man, you probably have one of the best jobs in the world. It is. I do like it very much, and I'm very happy that I can do this. Absolutely. Cheers. Het brouwen van pils is geen gemakkelijke klus. Pils is dan ook een van de meest gecompliceerde bierstijlen. What you see here is the most complex liquid in the world. It contains more than 2000 different natural components or ingredients, and you can still look through it. En toch zeggen we een simpel pilsje. En toch zeggen we een simpel pilsje. That's amazing. So every time you drink a glass of Stella, you're drinking 2000 natural ingredients. 2000 different natural ingredients coming from the malt, from the hop, from the yeast. And it is in fact the result, pils is the result of a very complex process. Ja. Through all the phases, from brewing, fermentation, maturation, filtration, bottling, we cannot afford you one mistake. The temperatures, the times, the pressures. If in one phase of this process you have a failure, then it will end up in a defect product, in a defect pills. You will taste it. Dus bijna high-tech. It is in fact the high-tech under the beers. Ja, dus een artisanale pils bestaat eigenlijk. Een artisanaal pils is in fact a little bit a contradictio sine qua non. Ja. In my opinion. Yes. You think you're drinking a real beer when you're drinking a traditional ale that's been brewed by the grandfathers. But this, Which is true. but in reality, the Pils is the king of beers. In fact, the reality is that the pils is the result of 2000 years of brewing, building know-how. Pils staat daarmee aan de top van de bierpiramide. Het is ook een van de favoriete onderzoeksonderwerpen van gerenommeerde bierwetenschappers. We're heading to the Ghent University, the hop school, where we're gonna meet the hop professor. Oh yeah? Yeah, I'm talking about Mr. Denis de Keukeleire, Denis de Keukeleire. He's a world authority on hops. We could say he's a hip hop professor. He's a very hip hop professor, yeah. I'm looking forward to meeting the man. Back to school. Yeah, and this is definitely the only way I will ever get into a university, that's for sure. Professor de Keukeleire. Dag, ik ben Jean Blaute. Dat is Ray. Hey, Professor. Nice to meet you. Nice to meet you. I always like meeting professors. Oh, so do I. It is filled. Yes. Yeah. So That's where the action is, isn't it? it is where the and this is where the action is. Yes, that's true. Can I just ask a silly question? Yeah. Are hops in every beer? Yeah, a hop is one of the main ingredients in beer. You know, according to the famous, what they call the Reinheitsgebot,
in Germany, established in 1514 already. There are 4 essential ingredients, and that is first of all malt, mostly barley malt, then of course water, then comes the hops, and then the yeast. So if one of these ingredients is missing, then you don't have beer. Hop is dus heel belangrijk voor het bier, maar het heeft 2 nadelen. Het eerste nadeel is dat het niet tegen licht kan. Dus de bitterstoffen van hop ontbinden onder invloed van licht. Snel. Heel snel, ja. En dan krijg je onaangename smaken en geuren. In het Engels is dat lightstruck flavor, maar in het Nederlands zeggen we daar kattenpis smaak en geur tegen. Professor de Keukeleire heeft er iets op gevonden om deze onaangename kattenpissmaak te voorkomen. Dat is zo'n boek hier dat ik samen met mijn vroegere baas gemaakt heb. En in de wereld van de brouwers wordt dat genoemd de Yellow Bible. Ja. En wat wij eerst en vooral gedaan hebben, is de structuren, de formules van de bitterstoffen in hop hebben wij opgesteld. En dat was van in de jaren 70. Als eerste? Als eerste ter wereld, ja. En dan hebben we heel wat, zou ik zeggen, geavanceerde hopproducten gemaakt. Onder andere die fameuze Tetra, die de basis is voor een tweede generatie bier, die een beter bestand is tegen licht. Ja. En dan zijn we nog een stapje verder gegaan en dat is dan wat we noemen een derde generatie bier, die eigenlijk zou moeten bestand zijn tegen licht, ook in een lichtgekleurd flesje. Is dat eigenlijk belangrijk of dat dan uw groen of een bruin flesje is? Ja, usually you keep beer in dark colored bottles in order to prevent this formation of the lightstruck flavor. Okay, so of course a brown bottle is the best, is much better than a green bottle. Do the brewers say that a green bottle means you're drinking something more luxurious, more expensive? That's really? it, yeah. So it's sort of a psychological association for the consumers, yeah. So they would consider mainly that this beer is better than that one. But for the quality, it's not the best. Gaat dat enkel over pils? Of heb je dat probleem ook met trappisten? Ja, je hebt het probleem met alle bieren, omdat er hop zit in alle bieren natuurlijk. Maar de pilsbiers hebben het minst aroma, minst kwaliteit. Dus elk defect zul je heel snel gewaar worden in een pilsbier. Ja. Okay? Zo pils moet ook heel fris en vers gedronken worden. Dus, ja, daarom ook dat je pilsje vraagt. Ja, of dat het beste is van de tap eigenlijk, feitelijk ook. So every time someone drinks a glass of beer in the world, you're in that glass, Professor. I'm more or less in that class, and that is a very super feeling. Did anyone ever offer you the Nobel Beer Prize? Well, there's no Nobel Beer Prize, unfortunately. Otherwise, I would have won it. But there are beer prizes, yeah, and I think I have won them all. All the beer prizes in the world have won them, yeah. Well done, Professor. But enough classroom theory. Time for some homework. Professor? Yes? When did you first start getting interested in hops? When I started my PhD, I was very much interested in student life. Student life, at least here in this country and maybe elsewhere as well, involves a lot of drinking beer. So I did all the experiments and then said, well, it would be nice to also get into the theory. So in fact, my hobby has turned out to be my profession. And not many people can probably say that. And so I'm happy. I'm happy. De professor onderwerpt Ray en Jean aan een kleine test. Ze zullen de invloed van licht op de smaak van bier onderzoeken. I'm going to present you now 3 beers, 3 different generations. Okay. 3 lagers, are they, Professor? 3 lagers, yeah. Okay. So first of all, this is a beer here. It's called first generation, so it's quite a normal beer from a small brewery. Dan heb ik hier bieren. These are 2 lager beers from a major brewery, so they add what is called tetra. And this would delay formation of the lightstruck flavor. So een beetje uitstellen. Dat is het betere werk eigenlijk. Het betere werk eigenlijk, ja. En dan hebben wij bieren ontwikkeld van de 3e generatie. We hebben dat hier in die speciale flesjes gedaan. Die zijn experimenteel voor het ogenblik. Wel in een groene fles. Ja, omdat het hier gemakkelijk is met het speciaal systeem om te sluiten. Dit is een 3e generatie, I explain it in English, where we have added an extra hop fraction in order to prevent formation of the lightstruck flavor. En op die manier kan natuurlijk die kattenpis niet meer gevormd worden. Oké, ik ga dat eerst dan uitschenken. Hè. But we have to wait 10 minutes. That's what 10 minutes. So let's sit back and meditate. Relax. Yeah. Na 10 minuten zal het bier van de 1e generatie door invloed van licht een kattenpissmaak hebben ontwikkeld. Bij de 2e generatie is dat probleem van de baan.